Gijs. Gijs. Ik ben hier geboren. Ik ben hier geboren. Wie reed hier langs? Dat had ze natuurlijk al gezien. Ik hou het net al gezien, ja. Ik zocht te bellen op de loader. Ja. Waar ben je mee bezig eigenlijk? Ik ben de jongvee het voorzien van mais en voordrog. Dus. Ik vind dat altijd zo lekker ruiken. Ja? Ja, dicht niet? Jawel. Alles dat kraas geliekje mij, dat staat goed altijd lekker. Ja, dat is nog beter. Ja, maar dit is ingekuild, hè? Dit is ingekuild kraas. En hoe lang zit dat dan? Dit is van, ik denk dat volgens mij is dit van vorig jaar. En ik ben boer? Nee. Een paar man zijn op vakantie en ik heb het deze week een week vrij gepakt van werk. En wat doe je normaal dan? Constructie, loodsen bouwen, bedrijfshallen. Oh, dat is iets ganz anders. Ja, dat is dus die pakt zich een week vrij, een papa man op vakantie te laten gaan. Een broertje van mij gaat ook een week vrij. Oh, die zit binnen voor de televisie? Ja, okay. dat komt er. Dat komt er. Broertje, dus dan ben je de oudste van de twee. Ik ben daar. Ja, en dan zijn er nog twee, maar die wonen in Mastoos. Dag meneer. Hallo. Gijs en? Dirk. Dirk. En er zijn er nog twee? Ja. 4 jongens? 4 jongens. Oké, dus mama heeft het zwaar gehad. Ja, dat zeggen de meesten wel. Ja. Dat moet ze zelf vragen. Of word je de braafste jongstjes van de klas? Ja, altijd. Ja. Altijd. Ja. En die andere twee die wonen verder weg, zeg je? Nee, ene woont hier in het dorp met de vriendin en de andere die studeert. Die zit op kamer. Oké, en wie zitten we dan qua leeftijd? Ben je de oudste? Ik ben de oudste en hij is 4,5 jaar jonger. En die andere twee zijn nog jonger? Ja, die zitten er tussenin. Boah! Oh, die heb ik gas gegeven. Goddomme! Vruchtbare grond, hé, zullen we maar zeggen. Bij de winkelmolentjes. In de jaren 90 wel. Vaak de stroom moet gevallen, hè? Ja. Slechte stroom, je moet het deuren. Ja, stroom moet vallen, hoog water. Ja, dat zal hier niet zo'n punt zijn geweest, denk ik. Hier niet, gewoon, maar ik ken de verhalen, ja. Ja. Ik ken de verhalen. Het moet het deuren, dat is sowieso slecht stroom. Hij werkt in de constructie. Dit heeft zich ook vrijgepakt. Ja. Dus ik ben ook geen boer. Nee. Wat ben je? Ik ben lasser. Oké, technische mannen. En die andere twee? Eén studeert chemie en een andere is elektricien. Oké. Wordt er ook wel eens gebeund? Dat werd wel eens schet gedaan, ja. Ja. Ook samen? Nou, soms. Niet zo. Nee, altijd. Niet altijd. Niet de elektricien helpen. Hey, maar heeft ze eigenlijk 2 man nodig om de zaak hier een beetje... Nee, dat is wel een stuk makkelijker. Dat is wel een stuk makkelijker. En zou je het alleen afkennen? Ik ken het alleen af. Wie, hij? Nee. Pap. Pap. Ja. En wat doet mam dan? Die helpt die ook regelmatig nog met en die heeft gewerkt altijd. Erbij nog. Wat deed mam dan? Die zit in een distributiecentrum. Oké. Dus, ja, dat is nu, ze is les ontslagen, dus... Dat is minder. Dus dat is minder, dus ja, nu moet ze, ja, gaat ze hier weer helpen. En of dat ze weer ergens anders aan de gang gaat, geen idee. Wie heb je het altijd gehad, Toes, jongens? Goed, hè? We Ja? hoeven niet te klagen, dus niks te klagen. Niks te klagen gehad. Mam had altijd goed gezorgd? Mam heeft altijd goed gezorgd, altijd. En wie oud wordt je toen je tractor koos rijden? 6 of zo, 5. Dus je koos eerder tractor rijden als dat je koos schrijven? Ja, dat denk ik wel, ja. We moesten altijd op de tractor met. Waarom is er geen ene boer geworden? Van die jongen? Pap heeft altijd gezegd dat ik niks met koeien had. Dat heb ik ook niet. De rest doe ik wel allemaal. Landwerk en zo, dat heb ik altijd aan gehad. Toch ben je nou met de koeien bezig? Ja, voor een weekje gaat dat. Oké. Maar, dan maar ik kreeg af en toe nog hulp zo. Dus komt er nog een controleren of dat hij gaat zuiden de koeien wat ik niet zie. Dus. En dich? Ja, bijna hetzelfde eigenlijk. Ja? Ja, die koe dat is niks. is toch niet de ganse dagen in de stal en tussen die koe lopen. En, loopt me fijn het landwerk doen, dat is nog... Wat, nou kent je ook een pap, denk ik, als geen ander. Mam uitgezonderd even. Maar wat vindt pap ervan dat er 4 jongen heet en geen een opvolger? Of leed hij er niet van wakker? Ja, weet ik niet. Of dat er misschien had er het leven wel gehad, maar ja, dan moest ze ook groter en meer grond hebben en zo dan. Maar ja, goed. En het uitbreiden is hier toch niet mogelijk meer, dus dan moest ze al nou
Nou, ja. Groningen, Friesland of Oost-Duitsland of daar in ieder geval. Want hier is geen plaats meer. Oké. En boeren op deze manier, kent ze er nog van leven? We kriegen nog altijd een boterham op tafel, dus Ja? je kan er vanuit van. Heel goed. Waar we eigenlijk voor gestopt zien, dat is die foto door op de gevel. Ja, Wat dat- is het verhaal van die foto? Ja, dat moest eigenlijk bij moeders zijn. Ja, maar een beetje werd ze toch wel. Nee, ik heb het eerlijk gezegd, al dat ding er vanaf, want hier stopten allemaal mensen altijd die wat neven komen lopen of fietsen en die moeten allemaal even naar de poster kijken. Ja, want er stonden alleen maar vrouwen op volgens mij, of Ja. niet? Ja, Dus- en nog hoor je nog. Maar ja, juist. Dus ja, wat er eigenlijk, ja. Maar dus- het man er nooit wat van gezegd dan? Is het familie? Of, Nee, dat is gewoon bij dat distributiecentrum hoe die werkt. Ja? Je hebt allemaal van die prokers en van dat gerei. En antieke dingetjes En en antieke zo. dingetjes en van dat vrouwelijke zeg maar. En dat is ook gewoon eigenlijk is het gewoon een deurmat. Eigenlijk is het een deur. Eigenlijk is het gewoon een deurmat. Ja, eigenlijk is het met, gewoon een met deurmat. gewoon een ouderwetse afbeelding van het een of het andere erop. Ik weet niet precies waar het is. En dan ging er dan omhoog en dus als de mensen als bezinnig of zo voorbij komen lopen dan van die iets ouder mensen dan staan jou gelijk met ernaast te kijken van wat is dit allemaal hier? Maar daar zit dus helemaal geen spannend verhaal aan vast Nee. eigenlijk. Van Niet dat wij weten. het geslacht winkelmolen in Nee. lang Nee. vervlogen tijden. Nee, Oh, helemaal niks. Helemaal niks. zie ik het uit, daar komt er nog al weer aan. Met zo'n dit ding ook van, ja, daar hoef ik verder niet op in te zoomen. Vrouwlugerij noemt zich dat. Ja, met allemaal van die Ja, kleine ja. prolkes van Oh. voor in de kerstboom of zo, of weet ik veel, of klein dingen Ergens voor in neer het te hoes. zetten. Ja, voor neer te zetten. Antiek. Ja. Voor in het hoes een beetje. Wij zien het niet er wel in, maar Nee, niet nee, waar. er zit geen Niks aan. degelijke dingen achter, zeg maar. Het is gewoon voor de leuk, zeg maar. Waar houdt jij ook het liefste mee bezig dan? Hoe je weer leest, we bezig. Ja, neem eens, wat zien dan de echte mannenhobby's? Mannenhobby's. Auto's, bijvoorbeeld. Dat wordt ook wel. Dat is ten dienen. Dat is mini, ja. Oké. En, ja, Dat is wel auto's, leuk. ja, je gaat ooit auto's op en knappen en zo Ja, gedaan. want ik zie een doorzin ik wat stoor. Ja, dat is... is dat 10? Ja, dat wordt tussen de zeil hangt wel, ja, daar ben ik op het knappen. Oh, Zo'n dezelfde als wat hier staat, zo'n Dodge. oké. Oh, dus daar is er een goed twee van? Of is dat Nee, een van... de ene is van pap. Oh, dus die hobby die deelt je? Ja, pap heeft tegen dit hem al 30 jaar of zo, maar ik heb er met een paar jaar geleden heen gegaan. En Oké. daar ben ik nu aan het restaureren. Dus, ja. Veel werk. Ja, heel veel werk. Maar dat is ze allemaal door eigenlijk in een... Ja, daar is wel een... Ja, nee, dat is eigenlijk een beetje... Spuiten die. Ja, voor de grondlag. Maar hier binnen in de schuur daar heb ik gebruik en alles. En daar ben ik de cabine en alles staat daar. Ik durf het bijna niet te vragen, maar mogen we dat zien? Ja, dat kan. Ja? Dat kan. Wacht, ik zal door de poort openmaken. Oh, dat is elektrisch. Dit wel, ja, die poort. En gewoon Maak die ze door de poort op. Oké. Ik vind het een geweldig verhaal. Die jongen die passen op de boerderij zodat papa en mam een week op vakantie ging. Kindergon. Goed geregeld. Ja toch? Ja, zeker. Ik ben nog blij als het gras mee je toe. Ik zal maar niks zeggen. Hartstikke gras dan. Hoe is het zweet? Oh. Oh jongens, ja. Dit is de... Ja, nou snap ik ook direct het verschil tussen vrouwlugerij, knummeltjes en dit. het serieuzere werk. Dus dit is de cabine van zo... Ja, maar dat is de cabine van de pick-up. Het is... En daar staat gewoon een brug in de scheur. Ja, Ergens op de kop getikt. daar heb ik me jongen of 6, 7 geleden nieuw gekocht. Gewoon als hobby. En als dat ding nou dadelijk klaar is, hè? Wat ga je er daarmee doen? Gewoon een beetje heen in de Maar buurt dat- rondrijden? Ja, Of, dat is een beetje hobbyauto, werkauto. Oldtimer. Nou, we hebben een tijdje geleden hebben we er een paar routen. Kent je het programma trouwens onderweg? Ja, ik kijk er wel eens uit. Kijk je wel eens, ja. Toevallig toen niet gezien met die gasten uit Hoensbroek, die Dree, die ook met volgens mij was het, misschien was het hetzelfde merk, die ook met de pick-up, en die gasten die gingen
Die gingen de Ardennen in en de modderbak. En, Ja, ik zal eigenlijk wel een keer de modderbak in, joh, maar ja, of ja, de tankbaan op in het Budel of zo gaat, maar het is gewoon ja, een beetje hobby. Ziet je al aan de vrouw? Soms, hè. Oh, soms. Gewoon geen vriendin, hè. Geen, niks vast in ieder geval. Geen zin in? Zo niet in ieder geval. Dus u zit nut er niet van in? Nee, zeg, het is toch niet nodig? Nu, voor nu, Nee? dat is toch Jan jong? Bistig? In 21. Oh joh. En dich? 24. 24. En ze willen ons nog niet het huis uit hebben, dus dat is toch goed. Dat ik iets had. Mam, daar blijft nog fijn hier wonen. Echt hoor? Oké. Oh! Die had ik nog niet gezien. Ja, dat is het van pap. Ja, nou snap ik toch wel. Oké. Dat is weer, dat is ik weer ergens op de kop getikt. Nou snap ik wel dat, ook al zit er geen boer onder de vele jongen, er zien toch gemeenschappelijke hobby's. Ja. Ja, dat... Dus pap ik om het heel ook. Ja, ook wel eens, ja. Ook wel. Als dat die over heet en... Ik klom het ook wel eens. Kunt dat wel eens veel bij een boer, dat ze het hier over hebben? Ja. Nee. Ja, niet druk, Nee, niet niet druk, niet druk. Daar Maar moest ik je kan tijd wel voor eens maken. Tijd voor maken, dus. En wat is dat? Dat is van een vriend van mij, een daakraam hebben we gemaakt. Voorzien een auto. Dat is ook een oude Volvo. Zo'n Zweeds legerjeepje. En dan mag je dan gewoon... Nou, dan maken we een plan. Er zat eerst een dichtraam in van ISA en dan hebben we dat van plastic of... Tot slot, waar zien papa en mama op vakantie doen? Wanneer? Bonaire. Ja. 10 dagen. Duiken. Ja, Oh, 10 dagen ja duiken. we kregen al door. ja? 10 dagen duiken. Allebei? Ja, en met nog 6 anderen. We kregen de foto's al doorgestuurd van die schildpadden en dat er lekker 30 graden is en wij zitten hier in de regen. Dus papa en mama zien wel redelijk avontuurlijke typjes. Jo, die doen al 30 jaar duiken of zo. Dus. Misschien moeten we nog een keer terugkomen als die tours zien. Ik ben wel benieuwd, volgens mij wel toffe elders. Toch wel. Ja, Dirk, niks te klagen. dankjewel. Gijs, Ja. dankjewel. Oké, ook.